dat, wacht eens even. Dat hadden paters toch vroeger aan, die grote. Ja, die grote rozenkransen. Dat waren en dat waren deze, ook wel die... rozenkransen die als sier aan de wand. Hè. En er zijn er veel zo toegestuurd. Hè. Ik had een berichtje in de ouderenblad gezet. Ja. En toen stuurden ze rozenkransen. Och, ja. Mag ik overkomen? Ja, kom maar. Rund. Rio, we hebben wat te vertellen hoor. Goeiedag. Oh, leuk zeg. Hoe kom je daar allemaal aan? Ja. Veel gekregen. Nou, die was aan het verhuizen. En die had rozenkransen gevonden. Of ze ze mocht brengen. Je zei welkom. Braaf. Ja, of ze ze mocht brengen. Het is toch geweldig. Ja. Dan kunnen we zeggen, die mevrouw bidt voor ons. Ja, bid voor ons. Bid voor alle mensen. Zo. Maar voor een dame is ook katholiek, hè? Die koningsblauwe kraaltjes. Ja. En dan is het net of er een metalen, goudkleurig draadje overheen is. Dus ja. Ik zal vragen of ze er nog eentje voor eentje heeft. Voor me heeft, ja. Ja. Maar is dat specifiek voor Oost-Europa? Nou, nee, dat is voor heel Nederland, voor alle landen. Ja, ja maar omdat, de vrouw van de vrede. Omdat ze zo klein zijn. Is nee. Dat is ja, specifiek? Dat is het krantje van Maria. Ja. Dit zijn er toch geen 10? Dat zeven. Zeven van de vrede. Dat zijn de zeven smarten. Ach, de zeven smarten van Maria. De zeven smarten zijn dat. En dit is dan? Onze vader. Die nou? Hier bid je onze vader aan. Ja. En wees gegroet. Ja. Tweede, en eer aan de vader. Ja. Met een gedachtenis van de zeven smarten. Ja. Oh ja. En dan hou je nog een kraaltje over. Nee. Het zijn er drie, hè? Het zijn er drie. Onze vader, wees gegroet. En een eer aan de vader. En een eer aan de vader, oh ja. En dan weer hetzelfde. En dan weer hetzelfde, weer een gedachtenis van de zeven smarten. Ja. Ken je het heiligboontje? Nee. Heiligboontje. Kijk, daar zit de monstrans op getekend. Och. Heiligboontje. En hoe heb je dat nou gevonden? Dit boek heb ik dat is een heel verhaal. Ieder boontje heeft een tekeningetje. En toen zei die meneer die hier op bezoek kwam, meneer De Vos, ja. Dat heb jij erop getekend? Ik zeg, ja, kan hoor. Ik kan al die dingetjes niet tekenen. Maar ze hebben allemaal verschillend, hè? Nee, allemaal hetzelfde. Zeg allemaal een monstrantje erop. Maar dat wordt wel machinaal erop gezet. Nee, dat groeit zo. Nee joh, Jot is niet ja, dat zijn pulvruchten, die kun je allemaal zijn kopen. Dat zijn echte bonen, die kun je eten. Ja, dat begrijp ik wel, maar niet met dat ding. Jawel, jawel. Maar als je ze koopt, dan gaan ze eraf, hè? Nee, dat gaat er niet af. Hier heb je de pul. Maak maar open. Draait, kijk nou toch. Kijk eens. Zie je? En dat zaai je gewoon. Ja. Het zijn klimbonen, hè? Klimbonen? Ja. Ach, wat mooi. En waar koop je die dan? Bij de tuinder? Die heb ik... Die meneer uit Ravenstein, die doet de gaatjes boren voor mij. Ja, ja. Och, wat mooi. Man. En daar maak ik er rozenkransen van. Vrijwilliger, hè? Vrijwillig. Wat is dit? Dit is het Brabants bootje. Het is een heel ander bootje, maar ook een monstrans erop. Hoe is het toch mooi? Dat is een langere boon, hè? Kijk, hier is een monstrans. Want je hebt 59 boontjes nodig voor een rozenkrans. Ja. Staat hier, hè? Heilige boontjes. Mag ik even lezen? Heilig boontje ook wel. Ja. Hoe heet dat? Mag ik het even? Hoe lang ben je daar aan mee bezig, Annie? Ja, vanaf 85 is het gaan van een vouwblaadje en een stokje. En dan rollen wij op tot een rolletje en daar knipten wij kralen van. Oh, op zo'n manier. Nou ja, toen was ik nog niet met rooskransen bezig hoor. Dat was onbewust. Het is echt onvoorstelbaar. Het originele beginsel eigenlijk. Maar als ik ergens op vakantie was, dan kocht ik een souvenirtje en dan was het altijd de rozenkrans. Onbewust. Dat is de allereerste. Dit is in de kleuterschool gemaakt. In de meimaand en in de oktobermaand maakten wij rozenkransen. Ja, dat heb ik ook gedaan. In Schiedam. Ik woonde in Schiedam, dat deden wij dat ook. Ja. En dan vond mijn moeder dat vreselijk, dat die nonnen allemaal deden. Ja, deden wij ook. Die zijn allemaal uit het buitenland, hè? Ja, ja, ja. Deze serie. En deze zijn uit steden. En deze komt uit Bogota, daar ben ik ook geweest. Nee, oh, zo ver? Ja. Tjoh. Dit zijn allemaal lichtgevende, hè? Fluoriserende. Ja. Dit zijn op kleuren. Dit zijn kruisjesmodellen, verschillende kruisjesmodellen. Dat zijn hartjes allemaal. Hartjes en blokjes.
En maar kruisjes. Zie je? Oh ja, ook mij. Wat prachtig. Dit zijn verschillende materialen, hè? Dit is toch wel heel. En dit zijn van kleine kraaltjes. Ja, en daar weer een rozenkrantje van gemaakt. Dat zijn bolletjes hier. Zo. Ja, krantjes. Ach, dus, ach, wat mooi. Kralen, hè? En waar is nou een rozenhoedje? Rozenhoedje. Een rozenhoedje hebben we allemaal in ons jaszak. Ja. Dat is het rozenhoedje. Een gewone rozenhoedje. En een gewone rozenhoedje. Groot. Wat bedoel je nou rozenhoedje in dat je jas? Dat zijn 50 kralen. Ja. Oh ja, de rozenkrans. Dat is die hele grote. Die 150. Dit heeft een nichtje voor mij gemaakt. Die is hier op bezoek geweest. Ze zei, tante Annie, waar heb jij toch veel kralen snoeren? En toen heeft ze voor mij een rozenkrans gemaakt. Oh ja. En dit krantje ook. Dat stuurde ze later. Och. Die is mooi. Kaspari van Mariette. Ja, Anouk. Anouk. Meisje. Wat een prachtige ding. Prachtig. Bijzondere rozenkransen. Leuk hè? Haal het er maar uit. Dat is moeilijk om dat zo'n ding te bidden. Zo een heb ik in het groot, Arnie. Zo'n medaillon. Ja, maar dat is zilver, hè? Dat wordt allemaal zwart. Waar zou Maria nou daar waarde aan hechten dat jij zo'n rozenkrans om je hals hebt in een doosje? Want dat kun je niet binnen. Ik denk dat ze wel fijn vindt dat je met haar bezig bent, hè? Dat je met haar bezig bent. En toen kwam ze, die dochter had dat gebracht. En toen kwam die moeder, die 100-jarige, kwam kijken waar die rozenkrans was gebleven. Ja, hij hangt ergens tussen, denk ik. Ik snap het van haar, het is van haar zoon, maar dan wil ze eventjes een bevestiging hebben van waar die is. Ja. Geen eucharistieviering, maar gewoon een gebedsdienst op het thema van waar we mee bezig waren. Maar het was filosofie. Oh. En dat deden wij, dat hebben we een hele winter gedaan met een vriendin uit Helfort. Lezen om erbij te houden. Ja, ik kan me voorstellen. 105 kraal. Met de kosmos. Met de kosmos. Met de ja, het heelal. Het heelal. Ik heb daarbij die paters, heb ik enige tijd filosofie gevolgd. Nee, dan geloof ik, als ik dat stuk nog heb gekregen heb, en dat hij daar toch een soort band mee gekregen heeft, zei hij. Weet je wel, want toen mocht je allemaal zeggen wat in je huis nou je zo dierbaar was. Mochten we allemaal een stukje voor. Wanneer was dat dan? Toen was ik er nog lang niet. Nee. Vijf stenen uit Joegoslavië, met je George. Ja. Veel bidden, vergeving, biechten, communie ontvangen. En bidden voor de vrede. Jullie leven echt bewust. Wij leven bewust. Maar dat moet ook, hè. Als je 75 bent, dan moet je bewust gaan leven, hè. Oh, dan pas. Ja, want anders dan weet je het niet meer, hè. Nee. Je moet die 25 nog volmaken.